Beste mensen, de afgelopen jaren zijn we er allemaal zo aan gewend geraakt. Als we honger hadden, gingen we naar de winkel. Als we zin hadden om te sporten, gingen we naar de sporthal. We deden zoveel zaken gewoon vanzelfsprekend. Als je pijn had, ging je naar de dokter. En naar school gaan was gewoon, naar de tandarts was gewoon. Alles was gewoon. Echt vanzelfsprekend. En nu staat de wereld op zijn kop en is niets meer vanzelfsprekend. Dat maakt het ingewikkeld. Dat maakt het beangstigend voor heel veel mensen. En het zorgt ervoor dat er opnieuw heel veel vragen en opmerkingen zijn gekomen naar ons, naar dit programma. Om te kijken van, zijn daar dan de goede antwoorden op te geven. Ook voor vandaag zijn er weer 11 vragen, maar liefst 11 vragen naar ons toegekomen. Ik ga ze maar eens doorlopen. Job en Eva Lemme, 10 en 8 jaar. En ze vragen op de eerste plaats, hoe lang gaat dit nog duren? Nou, dat is een moeilijke vraag. Niemand weet dat precies. We zien wel dat in China de periode zeker 2 maanden heeft geduurd. Maar hoe lang dat hier gaat duren, dat weten we niet. We weten wel dat de effecten van de crisis die we hebben, dat die nog heel erg lang zullen nagalmen. Ze vragen zich ook af, moeten we niet beter op elkaar letten? Moeten mensen niet beter zich aan de regels houden die we met elkaar hebben afgesproken? En dat is ook de vraag van Leonie Geurts. Is handhaving niet wenselijk op openbare speelplaatsen waar kinderen en mensen nu bij elkaar komen en niet de gevraagde afstand houden? Ja, dat is een goede vraag. Natuurlijk gaat het erom dat we allemaal verantwoordelijkheid pakken en dat we de risico's zo klein mogelijk maken. En dat betekent 1,5 meter afstand houden, niet met grote groepen bij elkaar. En als dat niet gebeurt, dan is het belangrijk dat mensen elkaar daar toch even op wijzen. Op een vriendelijke manier. Zo kan dat natuurlijk. En ik zie zelf ook wel dat in winkels dat heel veel mensen zich er echt spontaan en goed aan houden. Nou, dat is heel belangrijk dat we dat doen. We kunnen natuurlijk niet op iedere hoek van de straat een handhaver of een politieman neerzetten die zegt van oh, let op. Iedereen is echt zelf verantwoordelijk voor dat goede gedrag, het gewenste gedrag. Yvonne van Duren die zegt, is het wijs om de besluitvorming en behandeling van een maatschappelijk gevoelig onderwerp in de gemeenteraadsvergadering van 31 maart door te laten gaan? Er is inderdaad op 31 maart een gemeenteraadsvergadering en natuurlijk zou je kunnen voorstellen, daar gaat zoveel niet door, dan zal die vergadering ook wel niet doorgaan. Maar de gemeenteraad, het gemeentebestuur, dat is niet zomaar een bestuur. Er zijn hele grote verantwoordelijkheden en er moeten ook allerlei beslissingen genomen worden, juist nu op dit moment. Dus het is belangrijk dat ook zo'n vergadering door kan gaan. Op dit moment zijn we nog heel erg aan het kijken of dat ook niet voor een deel digitaal kan gaan. Dat mensen kunnen inbellen. Zeker iemand die bijvoorbeeld zich niet helemaal lekker voelt, maar toch wil vergaderen, toch wil meedoen. Misschien kan dat wel digitaal. En ik hoop dat we daar volgende week echt uitsluitselen over hebben van hoe we dat dan precies kunnen gaan doen. Lisanne Wiskerhof, die schrijft, ik woon in het centrum van Venray en ik maak me zorgen. De boodschap om sociale contacten te vermijden in Venray, dat lijkt niet of nauwelijks te worden nagekomen. Ik zie de hele dag maar mensen met elkaar lopen zonder de gepaste afstand. Ja, Lisanne, dat is inderdaad de vraag waar ik zojuist ook al van zei. We moeten met z'n allen verantwoordelijkheid pakken. Geen risico nemen, maar wel de verantwoordelijkheid dragen voor goed gedrag. En we weten allemaal wat dat goede gedrag is, wat dat inhoudt. Dan is er hier een vraag van een anonieme, bezorgde rozenkweker. Als de tuincentra tot mei dicht moeten, dan komt bij ons de klap pas in oktober 2020 en in februari 2021. Onze klanten willen dan de kale wortelrozen niet meer, waar al ons geld in zit. Worden wij dan tegen die tijd ook nog wel serieus genomen en geholpen? Nou, dat is een vraag. Er zijn nog meer van die vragen van ondernemers. Waar het op neerkomt is dat wij gezien hebben dat premier Rutte een hele lijst van maatregelen heeft aangekondigd. We gaan ondernemers helpen. En we gaan natuurlijk zoeken hoe dat precies moet. Die ideeën vanuit de landelijke overheid zijn bij ons neergelegd lokaal. En op dit moment proberen we met heel veel mensen de vertaalslag te maken van wat betekent dat. Ik kan alvast aankondigen, er komt een ondernemersloket voor alle ondernemers hier in Venray. Daar kun je straks contact mee opnemen en dat loket zal je ook verder verwijzen naar de manier waarop je geholpen kunt worden en hoe precies met uw vraag om te gaan. Let goed op onze website, want daar staat precies op
nu ook al van hoe je stappen kunt nemen en hoe je via onze website ook naar de landelijke overheid kunt kijken wat daar op de site vermeld staat. Volgende vraag. Dat is de vraag van Piet van Heusden. Hij is 72 en hij zegt: Venray Centraal heeft koopzondag geschrapt. Individuele winkeliers mogen nog wel hun winkel openen op 28 maart. Is dat verstandig en zouden winkels niet gesloten moeten worden om de verspreiding van het virus tegen te gaan? Ja, er zijn inderdaad in het buitenland allerlei situaties dat gemeente en de overheid de winkels overal sluit om het risico nog verder te verkleinen. In Nederland is dat niet. En de reden daarvoor is natuurlijk dat we op de eerste plaats gewoon onze boodschappen moeten kunnen doen. En we zien ook al, nu als je door het winkelcentrum gaat, dat mensen niet met honderden tegelijk in de winkel staan. Mensen houden ook in de winkel vaak gepaste afstand. En zo hoort het ook, dat is ook goed. Het is ook belangrijk dat we juist nu bij die ondernemers onze inkopen doen. Ja, de inkomsten voor die ondernemers zijn ontzettend belangrijk en heel erg broodnodig. Als we nou kijken naar de koopzondagen, dan zien we dat er belangstelling voor is en dat mensen ook af en toe op zoek zijn naar een verzetje. Dat ze naar buiten willen en iets anders willen doen. Zolang je de regels maar in acht neemt, 1,5 meter afstand, niet met grote groepen tegelijk, dan moet dat kunnen. Pak je verantwoordelijkheid en maak het risico zo klein mogelijk, zou ik zeggen. Bart Lemmen. Welke acties heeft de gemeente in gang gezet voor ondernemers? Zoals gezegd, er komt een ondernemersloket. Volg de website van de gemeente heel goed, zodat je precies kunt zien op welk moment je wat dan ook kunt indienen. Er is ook via die site een vermelding naar de landelijke website voor ondernemers. Weet wel, en ik zeg het er maar even bij, dat op dit moment natuurlijk ook de gemeente heeft gezegd tegen alle ambtelijke medewerkers dat ze thuis moeten werken en ook op dit moment niet optimaal met elkaar kunnen samenwerken. Het is niet anders. Dus het tempo in het maken van in het uitwerken van alle afspraken, ja, we doen alles eraan om het goed te doen en snel te doen, maar we moeten ook op dit moment rekening houden met het virus en het heeft ook zijn consequenties voor onze ambtelijke organisatie. We werken er hard aan. Niet alleen in Venray, maar eigenlijk ook in samenwerking met de hele regio. Let op onze website, want daar komt straks meer informatie op. Treintje ten Broeke. De noodverordening. Wat is dat eigenlijk? Dat is een moeilijk woord, zeg. Wat houdt dat nou precies in? Worden daarin ook de boetes geregeld? Nou, de noodverordening is eigenlijk een afspraak. In het hele land is die van kracht. En dat is eigenlijk, moet je het zeggen, een soort wetje, een extra wetje, waarmee we kunnen zeggen dat we ook kunnen handhaven. Stel je toch voor dat straks iemand zegt van nou, het is wel mooi weer, niemand ziet het, ik zet het terras uit en ik ga toch drankjes verzorgen, want ik wil ook graag inkomsten hebben. Nou, dan heb je natuurlijk toch een overtreding begaan. Op dit moment staat dat niet in de wet. Met die noodverordening zijn wij in staat om dan op de ondernemer af te stappen en zeggen: u houdt zich niet aan de noodverordening en u begaat dus nu een overtreding. En dan kunnen wij ook handhavend optreden. Natuurlijk hoop ik niet dat we daar boetes van moeten uitschrijven, maar dat we er altijd in redelijkheid uitkomen. En dat mensen ook de verantwoordelijkheid pakken en dat soort risico's niet nemen. Wim Wijnhoven. Ook hij heeft het over de noodverordening. Heeft de burgemeester eigenlijk nog wel zeggenschap als er vergaande beslissingen worden genomen in de veiligheidsregio? Nou, dat is een hele goede vraag. De burgemeester zit ook in het bestuur van de veiligheidsregio. Daar zitten alle burgemeesters in van onze regio. En samen nemen we daar ook in de beslissingen. En samen stellen we ook de noodverordening op. Dat is een noodverordening die geldt in het hele land. Maar de voorzitter, en dat is in dit geval, de voorzitter is de burgemeester van Venlo. Nou, die zorgt ervoor dat wij ook bij elkaar komen en dat we uiteindelijk daar de handtekening onder zetten. Maar wij, als lokale overheid, hebben natuurlijk volledig zeggenschap over het handhaven van de openbare orde en veiligheid in onze eigen gemeente. Dan is er Riekes ten Broeke. Er zitten verschillende Venrayenaren vast in het buitenland. Kunt u wat voor ze betekenen? Of zou u nog iets tegen ze willen zeggen? Ja, dit is natuurlijk een moeilijke vraag. De landelijke overheid doet er in ieder geval alles aan om ook mensen uit Nederland die gestrand zijn in het buitenland, om die weer te repatriëren, om ze weer terug te krijgen in ons eigen land. En wat ik tegen ze kan zeggen, volhouden.
Het gaat lukken. Er is heel veel zorg vanuit de landelijke overheid, ook voor jullie, om weer terug te komen. En ik hoop heel erg dat jullie weer gauw terug zijn in ons prachtige Venray. En dan tot slot. Er was een jongen die ik tegenkwam. Hij heet Bart. En hij had een limerick geschreven. Een limerick. Ik zal hem voorlezen, dan weet u hoe dat gaat, want het is lang geleden. Hij schreef: een jongen van 11 uit Venray. Hij vond rekenen op school maar oersaai. Maar ineens was hij blij, want hij kreeg plotseling vrij. Maar de reden waarom was niet fraai. Ja, dit is een limerick. En misschien is het wel een leuk idee dat we creatief zijn. Creatief met taal, nou ja, dat kunnen we allemaal. Dus als jij ook in de komende week een limerick kunt bedenken, volgens de goede rijmvolgorde AABBA, met een plaatsnaam erin, nou, dan gaan we ze volgende week voorlezen hier voor de camera. Nou, daar kan iedereen aan meedoen. Voor nu, ik wens iedereen alle goeds. En ik weet dat heel veel mensen nog steeds heel veel zorgen hebben. Wij staan als overheid paraat om zoveel mogelijk vragen te beantwoorden. Maar we moeten het samen doen in deze moeilijke tijd. Volhouden zou ik zeggen. Maak er het allerbeste van. Zoek elkaar op, steun elkaar. En dan zien we elkaar, ik denk, begin volgende week weer opnieuw op deze zender. Dankjewel.